Ja, voetsurfen. Voet is een beetje kaas. Ja, voetsurfen is voetcircuitje. Ja. Wel de goede stukjes kaas en niet de kleine stukjes. Je ziet er ook de kopje zo omhoog. Tok, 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 tok. Snap je? Ja. Eerst even weer aandacht en dan wel zo. En als je bocht doet, niet naar de kijken. Rechterarm naar beneden, gewicht op je rechterbeen. Rechtsomkeert, rechtsomkeert. Juist, rechtsomkeert. Ja. Laten vallen. Zie je? Dan mag ze iets langzamer.